Beste mensen, welkom bij een splinternieuwe aflevering van Kunst in de Kijker. En deze aflevering gaat alleen maar over Ronald A. Westerhuis. Die wereldberoemde kunstenaar die allemaal sculpturen heeft over de hele wereld. En natuurlijk is hij bekend van zijn hele grote lieve actie, Heb Lief. Dus we gaan zo kijken hierachter in zijn atelier en waar die prachtige mooie beelden van hem gemaakt worden. En dan gaan we het verhaal horen achter Ronald A. Westerhuis. Nou beste mensen, dan staan we hier in de expositieruimte van de wereldberoemde kunstenaar Ronald A. Westerhuis. The one and only. The one and only. Nou, dus staan we dan in de expositieruimte van jou. Ja, dat klopt. Ja. Raw Space. Raw Space. Waar komt de naam vandaan? Nou, Raw zijn mijn initialen. Yeah. Ronald Antonie Westerhuis. En het is Raw's met een S en een Pace. Dus de snelheid van de kunstenaar. Raw's Pace. Maar mensen lezen het natuurlijk als Raw Space, de ruimte van, ja, precies, van hier. Ja. Ja. Maar daar komt het vandaan. Oké, okay. Leuk. Ja. Mooi. Mooie gedachte. Ja. En je bent onlangs jarig geweest, hè? Zo, ben ik jarig geweest. Ja, het nieuwe 50. Ja. Nou ja, weet je, het grappige was wel, je kunt je verjaardag nog niet vieren. Dus ik had een aantal mensen gevraagd, waaronder Jacob Vonhoff, Ruud Veltenaar. Die mensen vroegen van, ja, wat wil je hebben voor je verjaardag? Ik zei nou, positieve energie. Dus we hebben een filmpje opgenomen, een vriend van mij Lex Oldhoff heeft een filmpje opgenomen over positieve energie. Een beetje in navolging van dat Heb Lief project. Dus dat in plaats dat ik dingen kreeg, heb ik dingen gegeven, positieve energie. Graag. Dat was wel echt mooi, ja. Mooi om te doen. Ja. Mooi, echt ja. Mooi. Ja. Prachtig. En daar gaat mijn werk ook over. Hè. Mijn werk gaat over positieve energie in de ruimte. Dus het is nooit een ruimte met een sculptuur of een sculptuur in de ruimte. Het moet eenheid creëren. Ja. Dus dat past er wel bij me. En verbinden met de omgeving. Yes. Ja. Magische sculpturen eigenlijk. Ja. Werken met staal. Ja, het is een hard en moeilijk materiaal, roestvrijstaal. Maar als je het één keer bewerkt hebt en er zit heel veel van het hoogglans gepleist in, waarin je jezelf kan zien. Je wordt ook onderdeel van een sculptuur, hè? Ja. Je ziet ook heel veel, ik heb een nieuwe serie werk gemaakt voor mijn tentoonstelling in Mallorca. Dat heet Self Reflection, dat zal ik je zo wel even laten zien. Ja. Waarbij je dus ook onderdeel wordt van het sculptuur. En je ziet dat mensen heel veel selfies nemen en zo. En dat is gewoon tof. Het verhaal is als volgt. Die achterste schaal is gemaakt van staal. En staal staat voor mij voor puurheid en voor aarde. Al die spiegeltjes die erop zitten, dat zijn hoogglans gepleist. Dus dat stukje voor stukje wordt uitgesneden, wordt glanzend gemaakt. En het gaat erover, als je afstand neemt, hoe versnipperd wij zijn in de zin van religie, politiek, media, social media. Maar er is maar één ding belangrijk in het leven en dat zie je als je er naartoe loopt. Dat ben je zelf. Ja, dus ik had hier een grote tentoonstelling mee in een oude stadspaleis in Mallorca. En dan had ik, dit is een kleintje maar hele grote gemaakt. Ja. Ja, dat is echt te gek hoe mensen daar ook mee omgaan. Al 15 jaar? 14 jaar. Nou, altijd overdrijven, hè? Oh ja, overdrijven. Ja, gaaf. Maar je maakt ook hele grote, hè? Of die polijstje dan? Ja. Hoe lang ben je dan met zoiets bezig? Zo'n maandje verder. Zo. Poepoe. Ja, dat is eindeloos werk. Die grote die daar hangt, ja? Is ongeveer 6 maand werk. Jeetje. Mensen hebben dat niet zo in de gaten, maar alles wat we hier doen is natuurlijk ultieme ambacht, hè? Ja. Dus waarbij ik denk dat ik het mooiste werk heb, want ik maak zeg maar alle ruwe vormen, ja. Maar Raoul is verantwoordelijk voor de afwerking. Ja. Hij vindt dat hij het mooiste werk heeft, maar uiteindelijk, weet je, is dit natuurlijk, als ik dit in elkaar gelast heb, ja, dan zie je wel een vorm. Ja. Maar ja, weet je, de meerwaarde en de kracht komt er juist uit dat dit dus helemaal glimmend gemaakt wordt. Ja. Dus ik heb ook een studio, of we hebben een studio in Meppel. Dat doen we samen met Tekla Bordeaux van de Scheepswerven. En daar zijn we nu eentje aan het maken van 4 meter hoog.
Zo. Dus zo hoog als het dak hier. Zo. En ja, dat is geen opdracht, dat is gewoon vrij werk. Ja. Wij willen gewoon blijven werken, dingen maken. Ja. Het beste uit onszelf halen op ons eigen vakgebied. Ja, gaaf. Dus ja. En wat is het grootste wat jullie tot nu toe nog gemaakt hebben? Nou, ik denk dat het grootste is wel MH17 geweest. Ja, ja. En dan nog niet eens zozeer in omvang, of, nee. Maar MH17 was natuurlijk... Kijk, wat ik al eerder zei, mijn werk gaat over positieve energie. Ja. En toen wij de opdracht kregen voor de MH17, nou, er was natuurlijk niks nee. positiefs aan die hele aanslagen, rampen, ongeluk, hoe je het wil noemen. En normaal werk je één op één met een opdrachtgever. Dus bij de MH17 had ik echt het idee dat duizenden mensen over mijn schouder meekeken. Ja. We hebben ook een jaar het atelier dicht gehad, zo ongeveer. Ja, zeker. En we hebben gezegd, oké, we gaan geen interviews doen, we doen helemaal niks. We gaan alleen maar met deze opdracht bezig. Ja. En dan hadden we bepaalde dagen dat nabestaanden konden komen kijken. Ja. Maar goed, dan zit je natuurlijk wel... Er is natuurlijk een enorm verdriet geweest, hè? Nog, ja, heel emotioneel. Weet je, ja. Kinderen die hun ouders op het vliegtuig zetten. Mensen die hun ouders en kinderen verloren. Het ja. is echt... ja, kinderen, ja. kleinkinderen. Ja. Ik heb ook een vrouw gesproken. Ja. Dus ja, en die was heel dankbaar dat jullie dat beeld hebben gemaakt. Ja, dat was wel eigenlijk... was dat dan daarna weer het positieve... Dat we kregen heel veel reacties van, goh, nou is er eindelijk een plek waar we naartoe kunnen gaan. Ja. Dus, en onze geliefden kunnen herdenken. Ja. Dus ja, dat is wel de ja, meest... Heftig, maar ontzettend mooi. Ja, we hebben wel echt daarna, wij waren hier met een team, met z'n zessen. En op een gegeven moment hebben we gezegd van, goh, we gaan gewoon weer met z'n tweeën verder. Ja. Omdat ik had niet echt een idee van, ja, wat ga ik dan nu doen? Dat heeft echt wel een klein jaar geduurd daarna, voordat we weer, weet je, voordat we weer dingen konden doen en zo. Ja. Ik heb in die tussentijd wel veel dingen hebben ontworpen en we hebben de techniek allemaal verbeterd. En nu zijn we, ja, nou zitten we weer zo vol met opdrachten, dat we weer mensen aannemen. Dus, maar dat was heel heftig. Ja. Okay. Dit is een van mijn laatste werken. Deze heet Silver Lotus. En het is een soort bloemvorm. Nou, dit duurt ongeveer een jaar om helemaal uit te werken. De binnenste gedeelte is zilver. Helemaal gehamerd. En in deze, dat zit er nu niet in, maar deze komt ook geur in. Oh, leuk. Dus ik ben ook bezig met het combineren van geur. En het idee daarvan is, je kunt elke geur maken wat je maar wil. Hè? Ja. Ik doe dat niet zelf. Ik heb een kunstenares in München. Ja. Die doet dat. Maar geur geeft een herinnering. Ja. Dus het idee is, als jij dus daarmee is die kelk ook loopt zo half bol, want dan blijft die geur daarin. Als je dat één keer geroken hebt en je ruikt dat ergens anders weer, dan denk je aan dat kunstwerk. Ja. Dat is het idee erachter. Okay. Kun je me wat vertellen over Pillows, je nieuwste project? Ja, dit is onze nieuwste serie werk. En ik had een hele goede klant voor mij die zocht zittelementen. Ja. Maar dat moest organisch zijn. Nou, hoe krijg je dat harde materiaal organisch? Hè? Want normaal heb je dan een mal nodig of whatever. Dus eigenlijk wat we hebben gedaan is een paar platen op elkaar gelast. En opgeblazen met water. Eens kijken wat dat doet. Nou, dat is ook al een paar keer misgegaan. Maar uiteindelijk is dit eruit gekomen. En dit zijn zogenaamde multiples. Dus we gaan er meerdere maken. Maar ze zijn natuurlijk allemaal uniek. Want je kunt dat niet... Je kunt dat niet sturen. Nee. Dus dat is best wel grappig om te doen, ja. Ja, gaaf. Ja. Ja, mooi hoor. Pillows. En de subtitel is Angel Seed. Dus het idee van, weet je, als je dit in je tuin legt of binnen, dan kan daar een engel op plaatsnemen. Oh, mooi. Nou, we zitten lekker. Jij staat lekker. Hoe is het eigenlijk begonnen? Ja, het is eigenlijk begonnen uit verveling. Ik heb eerst 7 jaar gereisd, omdat ik had niks met school. En altijd benieuwd naar wat ligt er achter die horizon. Toen ben ik in de offshore terechtgekomen, dus op zee, lassen. En daar ben ik in aanraking gekomen met roestverstaal. Ik vond het echt gewoon een super mooi materiaal. Maar je werkt een aantal weken en je bent een aantal weken vrij.
En in die vrije tijd heb ik een atelier gehuurd, ik noemde dat gewoon werkplaatsje, in de oude ambachtschool hier in Zwolle doen. Dus daar zat ik tussen al die kunstenaars en ik vond het super inspirerend. En ik ben gewoon dingen gaan maken, mensen, en het kunst gaan noemen. Dus, en nu staan we waar we nu staan, 20 jaar later. Wauw, gaaf. Ja. En waar kom ik jou tegen over 10 jaar? Nou, we zijn nu bezig met een nieuw project. We gaan een gedeelte van de IJsselcentraal zijn we in onderhandeling om dat te kopen. Dus daar wil ik eigenlijk hetzelfde doen als hier, maar dan schaal keer 10. Ik ben nu heel erg bezig om dat opleidingstraject voor jongeren nog meer vorm te geven. Leuk. Dus dat ik jongeren opleid tot ambachtsman. Dat doen we hier ook, maar hier is wat dat betreft de ruimte iets beperkt. Ja. Ik wil dit verder uitbouwen tot een gerenommeerde expositieruimte. En voor de rest denk ik dat we nogal hier en daar een paar mooie projectjes mogen doen. Ja. Dus gaaf. Ik ben er nog niet zat. Nee. Goed zo, je blijft dus Zwolle. Helemaal leuk. Ja, zeker. Ja, zeker. Mooi. Nou, we zijn aan het einde gekomen van Kunst en de Kijker met Ronald A. Westerhuis. Ik vond het echt super dat we hier mochten komen, Ronald. Altijd welkom, hè? Ja, echt heel leuk. Ik heb veel gezien, veel geleerd. En iedereen is welkom, hè? We hebben een open atelier, dus kom rustig een keer kijken. Nou, helemaal tof. Dankjewel, hè? Nou, doei! Hoi!